Welkom dames en heren, het is de week van de 16 tot en met 22. Leo mensen, we gaan even kijken wat er gebeurt. Oké. Dus heel veel van jullie Leo's dat is getrouwd, problematische situatie met je huwelijk. Leo man, dat is in some sort of a problematic situation with your family issues. Mensen krijgen inzicht. Het is een zeer emotional week. Maar het is zo, het is jullie Leo's accepteren wat het is. Okay, jullie Leo's recognize, okay, it is what it is and accepteer this, okay. Hier zien wij dat sommige van jullie Leo's krijgen problematische situatie met je vader. Some sort of a probleem als je vader is een stier, een ram. Jullie Leo oude man, jij en je vrouw is in some sort of a problem. Dus getrouwde Leo mensen is in problemen terechtgekomen vanwege dat Ramman heeft iets aan jou gegeven of gegeven en nou komt je in some sort of a problematic situatie. Hier mensen recognize dat hoe sommige van jullie Leo at some sort of a contractual overeenkomst krijgen, is dat een boodschap geven, some sort of a documentatie aan jullie Leo. En nou mensen is nou van op de hoogte en recognize hoe some sort of a contractual overeenkomst dat jullie Leo heeft. Als je bent getrouwd of niet getrouwd, of het was een werk, documentatie, vergunning of zo, is dat deze data-informatie was door een Scorpion aan jullie Leo gegeven. En nou mensen recognize. Problematic situatie en a tower moment is in the house voor Leo's, buitenlandse Leo's, dat hebben contractual agreement documentatie Nederlands gekomen aan de volste documentatie. Probleem voor jullie Leo's, omdat mensen nou krijgen inzicht en recognize wat is gebeurd en hoe je hebt de documentatie gekregen. Het is dat Ram heb jullie Leo some sort of a documentatie, contractual overeenkomst, iemand anders autopapier, iemand anders copy van iemand anders gegeven en nou mensen nou recognize wat precies is gebeurd. Heel veel communicatie, heel veel data is nou out. Heel veel van jullie dat is getrouwd met een tweeling. Een tweeling gaat besluiten om uit some sort of a huwelijk of relatie uit te stappen. Een tweeling nou krijgt inzicht en recognize the foul play that was creëerd. The energy van the Pentacles, mensen nou recognize dat there was heleboel geld dat jullie Leo mannen had verdiend aan de volste benodigdheid. Nou, het is een problematische situatie dat deze geld en jullie Leo mannen krijgen aan de niet de juiste manier. Laten we mensen nou recognize en krijgen inzicht van wat het gespeeld. Een weeskaalvrouw nou recognize dat een Leo, een man en zijn familie is niet goed bezig en hebben iets gedaan dat was niet door de boek. Deze weeskaalvrouw stond stevig in zijn schoenen zodra een contractual overeenkomst dat een Leoman en zijn familie heeft, dat het is niet meer gebruikt. Deze weeskaalvrouw hebben nou recognize wat mens heeft gedaan en hoe een Leo en zijn familie had some sort of a contractual of vergunning gekregen en hoe deze person hebben een heleboel chaos voor andere mensen familie kunnen creëren. Mensen nou recognize dat een Leoman
doet zoals hij was familielid van een Steenbok. Een Steenbok is niet van op de hoogte wie deze persoon is en heeft geen verstand van hoe deze persoon kunnen ze data en informatie uit krijgen. Mensen nou recognize dat een Steenbok was niet van op de hoogte de onedelijke spelletje dat zijn familie heeft gekregen door een Scorpionman en een Leeuwman en een Ramman. Dus hier zie je dat een Steenbok family is nou beschermd van een Scorpion family en van een Waterman family, omdat mensen nou krijgen inzicht en recognize dat deze mensen gebruiken een family informatie, family, om, weet je, op de ladder te klimmen. Some sort of breukkom in deze weken over, dus is some sort of a vriendschap wordt beëindigd met een boodschatter. Mensen nou krijgen inzicht en recognize wat een boodschatter family heeft gedaan. Een weeskal komt keihard op jullie Leeuwman en je family. Een tweeling person stond stevig in zijn schoenen. Dus een tweeling gaat even weglopen van een huwelijk met jullie Leeuws. Omdat de tweeling nou recognize dat jullie Leeuws en je family is niet goed bezig. Mensen nou krijgen inzicht, want het oude moment is hier voor een boodschatter. Huwelijk en een boodschatter en zijn family. There is some sort of a geheimhouding over a Scorpion family. Omdat hier zie je de energie van een Scorpion man is gepakt voor een grote diefstal. En mensen recognize dat deze Scorpion man zit deze oneerlijke uit te creëren voor een heel lange tijd. En deze man is eindelijk gepakt voor zijn daden. Mensen nou recognize dat een Scorpion man samen met een oud Scorpion man samen met een oud Ramman have a huge diefstal gecreëerd door data en informatie van een Scorpion, een jong Scorpion te geven aan een Leo. En mensen nou krijgen inzicht dat deze Leo doet alsof hij of zij was familielid van een Steenbok en een Steenbok kind is een Scorpion en gaan deze Leo niet. En deze Leo, mensen recognize dat een Scorpion oude man is de familielid van deze Leo. Dus is een situatie waar deze persoon is in Nederland terechtgekomen om iemand onder data en informatie en zegt dat iemand die al is in het Nederlands gewoond is familielid van ze. En mensen recognize dat is niet waar. Er is geen communicatie, geen ontmoeten, nooit had deze mensen samen gezien. Geen communicatie, is geen familielid. En mensen nou krijgen inzicht en gaan ze even recognize dat de vader van deze Leo is een Scorpion. En deze Scorpion oude man of een jong Scorpion kind informatie en data gekopieerd en geeft het aan een Leo om in Nederland terug te komen en zegt dat een Steenbok was zijn familielid. En mensen in authority nou pakken deze Leo en recognize nee, deze Leo is niet, de Steenbok is niet bekend van deze Leo. En dit is een grote, is zoiets is een groter, dit is waar de overheid gaat nou keihard aanpakken deze mensen. Omdat ik vind dat de overheid recognize dat deze Ramman recognize dat daar is door harte dat die heeft gecreëerd zoveel chaos voor de Steenbok family. En mensen gaan nou recognize Jesus. Deze Steenbok probeert gewoon keihard zijn kind te vinden. Wanneer ze hebben de vrouw kind data en informatie verbruikt. Dus die gaat deze Leo, jullie Leo wordt, especially Leo man, dat is in Nederlands terechtgekomen of have Nederlands documentatie wat is niet van toepassing, die gaat nou recognize, ho ho ho.
Dit is de original eigenaar. Waar is de kind? En mensen gaan nou recognize dat de Scorpion kind is nou vermist. En die gaat nou recognize dat je vader, Leo, dat is, een Scorpion is degene dat ze hebben gekocht, daarin informatie van een ramman aan jullie Leo's in Nederlands te komen of Nederlands papier te krijgen. Dus this is like papier dat is like Nederlands documentatie dat is in buitenland is verkocht aan mensen. En mensen komen in Nederlands onder iemand onder zijn Nederlandse, onder family. This is chaos. Dus dit is een grote inzoek dat gaat plaatsen nemen in Nederlands om te bekijken. En die gaat echt een ander team. Weet je, en vorige week op de radio die zei de grens van Nederlands. Die gooit de grens van Nederlands. Oké, we hebben genoeg asiel zoeken. Kijk, onze Nederlandse kinderen kunnen geen huis krijgen en geen vanwege dat daar is anders. Ja, Nederland is een kleine land. Daar is een grote European land. We moeten eerst voor Nederlandse opkomen voordat we gaan andere mensen aannemen. Omdat veel Nederlandse dat is geboren en getogen op de grenswet van Nederlands heeft niet de facilitatie van de kinderen. Weet je, daar zijn een fabriek en eerst moet dat eerst opgelost en dan pas asiel zoeken en iedereen. Maar ik zie een groot onderzoek gaat worden geplaatst, omdat die gaat even recognize hoe kunnen dit gebeurt. En het gebeurt vanwege doordat er is greed, er is oneerlijkheid en er is greed. Daar zijn mensen dat creëert chaos voor andere mensen. Mensen dat is eerlijk en oprecht krijgen niet de juiste kans omdat je hebt criminele mensen met criminal mentaliteit en die creëert chaos voor andere mensen. En mensen gaan recognize Jezus, deze familie, omdat het is een grote situatie, want deze stembak moet stevig in zijn schoenen staan en zeggen, alsjeblieft, dames en heren, kan jij even kijken omdat iets klopt niet. Mijn informatie, mijn data is verpleiter, mijn informatie is door iemand anders gebruikt. Kan je alsjeblieft, en doordat heel veel instituties komen achter dat was andere mensen dat leven onder de naam van andere mensen. En dit is wat ik zeg. Nederlandse mensen moeten geplaatst in ambassade en niet andere mensen in ambassade. En zodra Nederlandse is in ambassade in het buitenland is verplaatst, gebeurt dit niet. Oké, dit is de situatie omdat we hebben buitenlandse mensen werken in de ambassade, luister. Buitenlandse mensen kunnen in de ambassade werken, maar alleen om niet back-office dingen om te doen. Die doet andere werk buiten, zoiets als accounting work dat heeft niks mee te maken met immigratie en legalities en dat soort dingen. Omdat een ambassade van een land represent de land als het zit in een andere land. Zo bijvoorbeeld de ambassade in de Verenigde Staten werk is voor Nederlandse de overheid in de Verenigde Staten. Daarom zeg ik tegen jullie, als je gaat even reizen, gaat opzoeken waar ga je en waar is de dikste Nederlandse ambassade, oké? Omdat als iets gebeurt met jou in een land, je kan daar terechtkomen, oké? En dit is een situatie waar dat deze persoon, jullie Leo's, kunnen daar zijn Nederlands gaat nou achterkomen dat er is heel veel corruptie
En ik zie dat de overheid nou recognized dat er hoeveel criminality gebeurt in Nederland, omdat there is some snot-nosed person that vindt some sort of a gat in de wet. En creëert deze dingen. En er zijn mensen dat gaan zeggen, nee, je gaat mijn gegevens niet gebruiken. Nee. En weet je wat het is, dames en heren? Je hebt recht om op te staan en zeggen, nee, ik wil jij mijn gegevens niet gebruiken en niet accepteren. Oké, dat is een van de grondwetten van Europa en van Nederland. En als een European citizen of een European staatsburger moet je best wel weten de wetten en mode. En dit is een situatie waar de Nederlandse overheid gaat nou in deze week komen achter. Jezus. Omdat door één vrouw dat wordt zo boos over wat is gebeurd en direct keihard zeggen, dames en heren, het klopt hier niet. En ze beginnen om te kijken dat ze recognize dat er was heel veel fraud dat was gecreëerd. En hoe mensen onze facility verbruiken om misbruik te maken van onze economical standpoint. En dat betekent dat je hebt mensen dat nemen geld voor kinderen, mensen dat zeggen dat ze hebben huis in Nederland waar ze hebben geen dan dus niks. Mensen dat creëren zoveel chaos voor één vrouw dat, en haar familie. Dat hebben gewoon nee gezegd tegen een oneerlijk spelletje. Dat die vrouw heeft alles op haar bek gekregen. En waar deze mensen hebben samen besloten om deze vrouw tegen te werken. En nou, die gaat nou achterkomen hoeveel mensen en dat deze soort van oneerlijk spelletje hebben voor een heel lange tijd in Nederland. Achter de tranen dat mensen was niet van op de hoogte wat anderen deden. Voor de rest van jullie geen successen voor een crave en some sort of a contractual overeenkomst. A crave had wel een nieuw contractual overeenkomst voor jullie LEEUW te creëren. Mensen hebben deze Kraveman samen met een Ramman aangepakt voor een diefstal en de verbruiker van een Scorpion person in het buitenland data en informatie aan LEEUW in Nederland terug te komen. Mensen krijgen inzicht en recognize wat een Krave heeft gedaan en hoe een Krave had geholpen een koppel in Nederland te komen en de gegevens van iemand anders te verbruiken. En ik zie dat een oplossing komt. Voor de rest van jullie, je hebt problemen met met je man, je vader, je schoon, je zwaken en dat soort van situatie. Family issues, problematic situatie met relatie en vrienden. Is kennis. Het is zoiets als geld tussen u en vrienden. Dat soort of a problematic situatie, maar het wordt opgelost. En ik zie dat een Kraveman en een Ramman wordt gepakt voor een grote diefstal dat was creëerd. Namaste.